herfinanciering daarvan aan Aruba als er sprake is van financieel toezicht, wanneer het dan gaat over gunstige voorwaarden. En voor ons is dat financieel toezicht ook inderdaad van belang en zal ook moeten worden opgenomen in een Rijkswet, zoals u suggereert. Want we zien dat de combinatie van een landsverordening en het protocol in de afgelopen jaren veel en te veel eigenlijk tot discussie heeft geleid. En de Rijkswet bindt alle partijen, biedt het land ook voordeel in de vorm van voordelige financiering van investeringen, omdat nou eenmaal dat ook aangeeft dat er sprake is van inderdaad toezicht op de financiën. En net zoals voor de andere landen heeft die Rijkswet wat mij betreft dan ook een eindigheidsbepaling. Want als overheidsfinanciën duurzaam op orde zijn, dan is dat toezicht natuurlijk ook niet meer nodig. Ik denk dat het ook goed is om aan te geven inderdaad dat de afspraak om te komen tot zo'n Rijkswet al een tijd geleden is gemaakt. Er ligt ook al een ontwerp voor, niet alleen bij uw Kamer, maar ook bij de Staten van Aruba. En ik hecht er dan ook aan dat we deze toch zakelijke afspraken die we met elkaar moeten maken over die herfinanciering combineren met een Rijkswet voor financieel toezicht. En ik wil deze motie dan ook oordeel Kamer geven.